Ik een warm applaus voor meneer Van Cherante. Dankjewel. Goedenavond allemaal. Ik heb een paar vragen voor jullie. We gaan het even samen doen. Je steekt je hand omhoog als het voor jou geldt. Wie van jullie hier heeft een Facebook-account? Paar zweven. Niet eens. Ik hoop iets. Kan het nog één keer doen. Handen iets omhoog, dat ik de hele zaal kan zien. Een Facebook-account? Oké, wel meer dan de helft. Oké, wie van jullie heeft een Instagram-account? Oké, is ietsje minder, maar toch best veel. En wie van jullie is op Snapchat? Oké, we zien alweer de jongeren omhoog gaan. En dan de laatste, wie van jullie heeft een LinkedIn-account? En nu gaan de ouderen gaan weer omhoog. Ik weet niet of jullie hebben gezien, er zijn meer mensen die LinkedIn hebben dan Snapchat. Jongeren, jullie hebben gezien toch? Er zijn meer mensen hier die LinkedIn hebben dan Snapchat. Ik ga het vandaag dus ietsje anders aanpassen. Normaal gesproken vertel ik, dit zijn mijn diensten, dit kan je bij ons kopen, we gaan dat niet doen. Ik ga jullie zoveel gratis tips geven, totdat iemand achter daar met een bordje stop zo omhoog gaat doen. Ik ga jullie zoveel mogelijk tips geven dat jullie nadenken van, maar we moeten wel minimaal even met die man gaan praten, of met die jongen gaan praten, voor de iets ouderen onder jullie. Waarom heb ik jullie gevraagd waarop jullie zijn? Er zijn meer dan 300.000 Facebook-accounts in Suriname. Meer dan 300.000. Er zijn dubbele accounts, er zijn fake accounts. Maar denk even na, er zijn maar 260.000 mensen in Suriname online. Maar er zijn 300.000 Facebook accounts. Dat geeft je al aan hoeveel meer je kan bereiken. Gewoon qua mensen bereiken, niet meteen voor je business. Maar hoeveel meer mensen je kan bereiken als je op Facebook actief bent. Dan de krant, dan de televisie, dan eigenlijk al die traditionele social media kanalen. Maar er zijn ook meer dan 100.000 Instagram accounts. Voor de mensen die geen Instagram hebben, jullie hebben gezien hoe de jongeren hun handen omhoog gooien. Maar er zijn ook dus jongeren op Snapchat. En daar kom ik dus ook op terug. Er zijn ook meer dan 60.000 LinkedIn-accounts in Suriname. Ik geef jullie dat even mee. Want de volgende keer wanneer een traditioneel kanaal komt en zegt we hebben zoveel bereik, dan wil ik dat jullie ook vragen dat jullie deze nummers hebben onthouden. Zodat jullie een beeld hebben van hoe groot het bereik van social media in Suriname al is. En dan ga ik even naar het verhaal. Ik ben heel blij, Jonathan, dat je die funnel hebt gezet van je moet eerst awareness creëren. Dan moeten mensen nog ontdekken of ze dat product willen. Dan gaan ze dat product kopen en dan moet jij ervoor zorgen dat het je klant blijft. Maar ik ga je bruine bonen voorbeeld gebruiken. Ja? Ik ga met jullie kijken naar een traditionele bruine bonen reclame. Ik weet niet of er importeurs in de zaal zijn. Ik ga zeggen Kroos of Annabel. En dan een bruine bonen reclame in de krant. Probeer even in te beelden. Je gooit die krant open voor degenen van jullie die nog krant lezen. Je maakt die krant open en je ziet de Annabel, Kroos, bruine bonen, reclame. En er staat op wie de importeur is en wat hun telefoonnummer is. En waar de openingstijden zijn en waar ze gevestigd zijn. Het is wel interessant voor mensen die de krant lezen. Want als ze zeggen ik wil bruine bonen, dan moeten ze wel kunnen bellen naar het nummer wat erop staat. Maar als je dat op Instagram doet, en ik ben op Instagram en iedereen tussen de 18 en de 35 die in Suriname op Instagram is, en die scrolt en die ziet een krantenadvertentie op Instagram, wat doen ze? Ze scrollen door. Sorry, het boeit ons niet. En waarom boeit het ons niet? Omdat er zoveel informatie erop is geplakt, dat je eigenlijk niet meer kan zien waar dat ding over gaat. En voor de krant moet het, want je moet naar ergens kunnen bellen. Maar online hoeft dat niet. Dus wat ga je online doen? Je gaat een lekkere portie bruine bonen zetten. Dat iedereen zegt van, hé, van waar is dit? Hoeveel kost het? Waar kan ik het vinden? En dan ga je zelf moeten antwoorden van, het is van hier, zoveel kost het. En dan ontstaat er een relatie tussen jou en die persoon online. Ga je alle informatie erop zetten, dan gaan ze er niet eens meer naar kijken. En dat is de grootste verandering die we moeten accepteren. Vanuit Ineffable is ons motto dat we communiceren op een relateerbare manier. Je moet dus rekening houden. Als je een business-to-business bedrijf bent, je hebt verzekeringen, noem maar op. Het is heel anders communiceren dan je een productiebedrijf. Hou daar rekening mee. Je gaat op een andere manier moeten communiceren. Het is niet hetzelfde. En het verschilt ook. En ik heb gekeken of mijn analyse, ik heb er onderzoek naar gedaan, maar ook de analyse van deze zaal. De zaal hebben gemerkt, Facebook. Als je iemand van 16 vraagt, van ben je op Facebook? Hij zegt, zo oude mensen. Ja, dus Facebook is voor 35 plus. Je kan jongeren bereiken, maar hou rekening dat de 18 tot 35 groep langzaam naar Instagram aan het gaan is. En als je alleen op Facebook bent, voor de duidelijkheid, jullie moeten voorlopig, als je iedereen wil bereiken in Suriname, is Facebook nog steeds het grootste kanaal. Maar als je jongeren wil bereiken, ga je ook iets met Instagram moeten doen.
En als je mensen onder de 18 wil bereiken, dan ga je wel iets met Snapchat moeten doen. En dan gaan ze zeggen Musical.ly en dan zeg je van, wat moet ik op Musical.ly doen? Wat kan je doen? Nou, dan ga je naar jongeren moeten zoeken die daar actief zijn. Ik zie een paar mensen lachen. Musical.ly kennen jullie toch? En dan ga je dus moeten uitzoeken van, wie zijn er bekend op die kanalen waarop die jongeren zijn, dat ik ze toch nog kan bereiken. En dan ga je dus met influencers werken die je product snappen en die product kunnen verkopen als je die doelgroep hebt. Maar als je producten verkoopt voor mensen boven de 30, ja, dan is het een beetje vreemd als je jongeren gaat targeten natuurlijk. Een ander ding wat ik aan jullie wil meegeven, social media is visueel. Ik kijk naar de heerbedrijven, ik ga ervan uit dat, wat spreekt het meest aan? Mooi haar, als je dat online plaatst, dan is het van, wauw, dat is heel mooi. En natuurlijk gaat video een steeds grotere rol daarin spelen. Als jij iemand hebt of iemand kent die mooie video's kan maken van het mooie wat je hebt geproduceerd, dan kan je heel veel bereiken. Ik ga het voorbeeld nemen van Yomi. Die lieve dame daar net heeft een stuk gefilmd van de presentatie. Er zit minimaal 20 posts zaten in die video alleen. Hoe die mevrouw, de directeur van Yomi, heeft verteld over vol trots, vol ambitie, verteld over hoe die producten, wat die producten kunnen. Dat opzicht zijn allemaal al losse communicatieberichten. En als ik kijk naar die producten daar, is minimaal 2 maanden lang kan ze elke dag een ander product posten zonder in herhaling te vallen. Ja? Dat heb ik een beetje gehad. Natuurlijk, schoonmaak ook. Als men ziet hoe het schoon wordt gemaakt, als men de mensen kent die bij het bedrijf werken en wat belangrijk is, dan heeft dat meteen een input. Vooral in Suriname heeft Facebook nog steeds het grootste bereik. Ik zie eten. Is het eten? Mag ik? Ja? Eten in Suriname verkoopt zichzelf. Toch? Dat zijn jullie wel met me eens, toch? Want elke zaterdag, als ik wil gaan uit eten, zijn alle restaurants vol. Dus eten heb je een C7. En je kan natuurlijk diversificeren door het speciaal product. Ik neem aan vanuit de naam die daar staat dat het natuurlijk eten gaat. Noten. En daar is al een niche, want niet iedereen op Facebook praat over noten. Jullie stand is prachtig, echt prachtig. En daarom zeg ik visueel is belangrijk, want als je trouwt of interesse hebt in trouwen, dan verwacht ik gewoon dat ze bij jullie stand terechtkomen. Hetzelfde met social media, je gaat communiceren een richting naar waar de mensen zijn. En dat is dus ook, Facebook heeft een optie waar je zelf kan richten op mensen die binnenkort gaan trouwen. Het is niet perfect, maar je kan zelfs op die groep adverteren. Alcohol verkoopt zichzelf net zo goed, maar ook bij jouw video, je kan shaken. Toch? Als het goed is, heb ik een advertentie van jullie op Facebook gezien. Kan dat? Ja. En ik ben ook op jullie website geweest, dus jullie weten het al. Ik hoef niet te veel te vertellen. Goddo, jullie mogen intern vertellen dat ik heel erg tevreden ben over de social media van Goddo. Dat is even in het kort. Ja. Dat is even in het kort wat ik jullie wilde vertellen. En natuurlijk als jullie zeggen van, ik vond dit verhaal interessant. We zitten daar, er is daar een scherm open met een linkje. Dat linkje is heel simpel. Daarmee inventariseren we gewoon kort waar je op dit moment bent qua je social media presence. En dan kunnen wij een gepast aanbod voor jullie doen. En natuurlijk in juni doen we voor het 2e jaar de Social Media Conference Suriname. Vorig jaar was dat uitverkocht, 150 deelnemers. En dit jaar gaan we 2 keer zo groot, 2 keer zoveel deelnemers over 2 keer zoveel dagen. Dus het wordt 2 dagen. En ik hoop als je echt interesse hebt in social media, zowel voor de bedrijven die hier zijn, maar ook de jongeren die hier zijn, die creators zouden willen worden, die interesse hebben om YouTuber te worden of gewoon willen leren creëren en daar geld mee te verdienen. Zijn jullie allemaal welkom bij onze stand. Dankjewel. Goed gedaan. Zou je jezelf even kunnen voorstellen? Ja, goeiedag. Ik ben Jean-Luc van Charante van Ineffable NV. Wat houdt het bedrijf Ineffable NV in? Wel, Ineffable NV is gespecialiseerd in social media marketing voor bedrijven. Dus wat wij doen is ervoor zorgen dat bedrijven op de juiste manier communiceren. Als het nou is op Facebook, Instagram, LinkedIn, Snapchat, YouTube, noem maar op. Eigenlijk alle social media kanalen die je kan bedenken zijn de dingen waarmee wij ons bezighouden. Maar wij kijken natuurlijk per klant wat zij daadwerkelijk nodig hebben, waar hun doelgroep is en op welke manier zij met hun doelgroep moeten communiceren. U bent mede-eigenaar? Ja. Van waar de inspiratie om zo'n bedrijf op te richten?
Nou, eigenlijk is iedereen alle oprichters van het bedrijf en ook alle aandeelhouders van het bedrijf hebben al 5 of meer jaar ervaring in social media of in online marketing of een afgeleide daarvan. En uiteindelijk is het bedrijf ook bestaan omdat wij op een andere manier de social media marketing wilden benaderen. We wilden tegen bedrijven zeggen van hey, kijk even waar jij sterk in bent, waar jij goed in bent en zorg ervoor dat de boodschap die jij hebt naar de samenleving toe, de boodschap die jij naar je klanten hebt toe, dat die klopt met wat zij verwachten, dat het relateerbaar is. Nou is relateerbaar een best nieuw woord, bestaat nog geen 20 jaar, maar met relateerbaar bedoelen wij dat op het moment dat jij het bericht plaatst, dat de klant zich daarmee kan identificeren, waardoor het makkelijker wordt, dat de klant je kan benaderen, het product van je kan afnemen, maar ook eerder tevreden is, omdat die klant de band eigenlijk met jou als bedrijf heeft opgebouwd. Hoe lang bestaan jullie al? Wij bestaan sinds oktober 2016. U bent wel mede-eigenaar. Wat doet u in het dagelijks leven naast uw onderneming? Nou, eigenlijk is het zo dat ik sinds de oprichting volwaardig directeur ben, omdat het een startend bedrijf is. En dan is het heel erg belangrijk als ondernemer om ook volledig je tijd erin te kunnen stoppen. En daarnaast zijn wij natuurlijk met onze eigen producties bezig. Ik heb mijn eigen personal branding die ook aan het bedrijf gekoppeld is. Maar ook de social media conference waarmee we eigenlijk iedereen in Suriname bij elkaar proberen te krijgen om social media te vieren en informatie over social media weg te geven. Social media is een trend in Suriname, over de hele wereld. Wat zijn jullie hoogtepunten tot nu toe? Nou, wat ik al net zei, het eerste hoogtepunt wat we hebben gehad is natuurlijk de Social Media Conference Suriname 2017. We waren uitverkocht. Vandaar dat we dit jaar weer doen met 2 keer zoveel deelnemers en ook 2 dagen in plaats van 1 dag. Dus dat is voor ons eerste succes geweest. Maar natuurlijk ook de klanten, de tevreden klanten en de terugkerende klanten die we hebben, zijn heel erg blij dat we heel veel Surinaamse klanten krijgen. We kunnen ze al niet meer op onze handen tellen. Dus daar zijn we ook heel blij mee dat bedrijven zoveel vertrouwen in ons hebben. Maar dat zij ook de positieve feedback aan ons geven. En natuurlijk hebben we ook klanten in het buitenland, in de CARICOM, denk aan Guyana, denk aan Amerika of Nederland. Dat zijn er ook bedrijven die diensten bij ons afnemen, specifiek voor die markt of voor de Surinaamse markt. U had daarnet aangehaald dat jullie een social media conferentie organiseren. Wat gebeurt er allemaal tijdens zo'n conferentie? Oké, tijdens de social media conferentie Suriname is het de bedoeling dat de sprekers uit het buitenland halen voor gerichte doelen. Een van wat ik al mag verklappen, de eerste keynote spreker van dit jaar is de directeur van het Social Media Instituut in Amerika. De eerste spreker die dus komt, de eerste keynote van dit jaar, is de directeur van het National Institute for Social Media in Amerika. Dus hij komt echt praten over de certificering en hoe belangrijk het is dat mensen die dus in de social media branche zitten of bij de marketingafdeling zijn, ook daadwerkelijk gecertificeerd zijn in het vak. En zo zijn er nog andere dingen. We zijn ook bezig met keynote sprekers die echt gericht gaan op het creëren van content, maar ook het uitwerken van strategieën voor social media. Ook kijken naar wat zijn de verschillende mogelijkheden en wat is er nog meer behalve Facebook. Want we kennen allemaal Facebook, maar er zijn nog veel meer social media kanalen die ook al heel groot zijn in Suriname, die ook aandacht verdienen voor jouw bedrijf. Hoe ervaart u het om ondernemer te zijn? Nou, ik ben eigenlijk met de paplepel ermee opgegroeid. Mijn ouders zijn beide ondernemers en dat heeft voor mij toch wel een bepaald resultaat gehad dat ik voor mij heel snel ben gaan ondernemen. Ik moet er ook bij zeggen dat dit wel het eerste bedrijf is. Niet het eerste bedrijf, het 4e bedrijf wat ik heb opgericht, maar dit is echt het eerste bedrijf waar ik zelf in de operatie en in de uitvoering zit. En ik vind het nog steeds heel, heel erg leuk. Heeft u iets mee te geven aan startende ondernemers? Ja, zeker. Keep it simple. Het grootste advies wat ik altijd geef aan startende ondernemers is: probeer te bootstrappen. Bootstrappen is niets anders dan geen onnodige kosten maken. Ga niet een groot kantoor afhuren als je geen groot kantoor nodig hebt. Probeer eerst ervoor te zorgen dat je een product hebt en dat is een prototype. Zorg ervoor dat je een product hebt dat je zo snel mogelijk de markt in kan gooien en weten of het waarde heeft voor die markt. En pas als je een product hebt wat echt waarde voor de markt heeft, dan heb je echt iets waarmee je door kan gaan. Want je kan 2 jaar lang fantaseren over hoe geweldig het is en daarna een product op de markt brengen en niemand wil het product. Dus zo snel mogelijk je product op de markt krijgen, kijken of het inderdaad waarde heeft voor de samenleving, voor je klanten en daarna ga je verder. Dus marktonderzoek is volgens u belangrijk? Praktisch marktonderzoek. Ga niet 2 jaar lang enquêtes doen en interviews. Breng het product wat je hebt, het minimale product wat je nodig vindt, dat je dat op de markt brengt en ga verder vanuit daar. Dank u wel. Graag gedaan.